Je hebt alleen maar nodig elastiekjes, allerlei soorten dozen of doosjes of bakjes en soms ook even een schaar of een prikpen om even ervoor te zorgen dat het goed functioneert. Is je kind nog echt heel jong, maak het eerst samen. En als je kind dan weet hoe je dit maakt, dan kan je kind afhankelijk van de leeftijd het helemaal zelf nog een keer maken met andere dozen en bakjes. Iets waar je kind heel lang mee bezig kan zijn om te experimenteren, omdat je het steeds kan veranderen. Je kan naar kleuren kijken als je verschillende kleuren elastiekjes gebruikt. Je kan naar dikte kijken. Ik heb toevallig geen postelastiek bij de hand. Maar dat is helemaal leuk als je echt die grote dikke postelastieken ook nog hebt. Als je een bosje bloemen krijgt, zit er vaak zo'n elastiekje omheen. Soms juist heel klein. En die zijn allemaal anders. Die krijgen allemaal een ander effect als je ze gebruikt. Dit is een voorbeeld die ik al heb voorbereid om te laten zien wat het straks gaat worden. Dat het per elastiek en hoe je ze eromheen doet steeds anders wordt. De eerste keer dat je dit maakt met je kind is het handig om dat even samen te doen. En afhankelijk van de leeftijd heeft je kind het heel snel door hoe dit werkt. Oudere kinderen kunnen het natuurlijk helemaal zelf. Dus heb je een bakje waar één kant open van is. Bijvoorbeeld hebben jullie je tissuebox helemaal leeggesnoten. Die kun je gebruiken. Die is wel wat slap, dus die zal nog meer naar binnen hangen is niet erg. Je kan ook een eierdoos gebruiken. Of iets wat de post heeft gebracht, een bakje. Of een, als het mag, een voorraadbakje. Haal dan alleen de deksel eraf. Ik zal daar even mee beginnen. Het is heel simpel. Je pakt een elastiekje. Hou je hem wijd. En dan doe je hem eromheen. Nou, dat is soms al een hele actie. En probeer maar of die doet. Pak je er nog één. Hou hem wijd. Misschien moet je het even met z'n tweeën doen. Eén houdt hem wijd. De ander houdt het bakje vast. En als hij heel slap is, klinkt hij zo. Als hij wat strakker staat, klinkt hij zo. Dan pak ik een wat kleiner elastiekje. Doe ik er omheen. Weer wijd houden. En het lijkt wel een sirene. Rood, rood, waar is de rood? Rood, rood, waar is de rood? Laat hem maar horen, laat hem maar horen. Dat is de rode, rira, rode. Nou, en datzelfde liedje kun je ook zingen bij de groen of bij de bruin. Je kan ook met heel veel doen, zoals bij hier. En dan heb je heel veel kleuren, heel veel om te ontdekken. Gebruik je een doosje. Kijk, zo is hij dicht. Dan werkt dat niet zo. Dan knip je één kant eraf. En dan is één kant open en de andere kant is dicht. En dan kan je weer elastiek eromheen doen. Kijk, en ook hier gaat het weer een beetje naar elkaar. Geef niet. En nog een elastiek. En nog een elastiek. Nou, en als hij zo heel slap blijft klinken en je wil hem wat strakker, dan pak je hem. Dus je pakt hem. Je pakt hem, zo, zo, nou, vind je die doos een beetje saai, zo wit,
Ja, dan pak je natuurlijk gewoon even je stiften of je verf. En dan ga je hem eerst even mooi maken. Eerst de elastiekje eraf. Mooi maken. En dan de elastieken er weer op. Met de eierdoos kun je dat ook doen. En het leuke van de eierdoos is... Even de deksel eraf knippen. Zo, kijk. De deksel eraf. Het randje is misschien ook handig om eraf te knippen. Nou, als je dan de elastiek er omheen doet, heeft elke elastiek, weet je, zijn eigen plekje. Kijk, zal ik eens een gele pakken. Zo, en oranje. Oh, hier heb ik nog een plekje, doe ik een blauwe. Kijk eens hoe leuk die is geworden. Oh, die zit een beetje scheef. Even een beetje rechter doen. Zo, kijk eens hoe leuk die is geworden. Nou, dan ga ik hem wel een beetje strakker zetten, zo. Nou, en nou heb ik nog... Wil ik toch nog even laten zien hoe het klinkt als je doosje wel helemaal dicht is. Dan heb je niet dit geluid, maar als je nou toch bezig bent en je hebt heel veel van die dingen. Eigenlijk is dat ook leuk. Luister maar. Dan is het eigenlijk heel iets anders geworden meteen. Doe ik er even wat meer. Ook een roze en een paarse. Kijk nou. Oké, niet schrikken. Kun je ook met een stokje dan doen. Dat is ook leuk. Heb je een hele grote. Ook weer die flappen er even af. En je kan er ook voor kiezen. Om de, aan de dichte kant, als je heel handig bent met een prikpen. Maar de onderkant hier zo... Een rond gat te maken. En dan kan je aan twee kanten kan je gitaar spelen. Even lekker knippen. Kan je ook lekker lang mee bezig zijn. Nou, dus als je wat grotere elastieken hebt, kan je ook een wat grotere doosje, dan maak je een hele grote gitaar. Doe je ze er omheen. Nou, hoeveel zullen we er doen vandaag? Kijken. Deze is ook prima. En deze, ja, past er ook omheen. Kijk eens, nou, die is echt een hele grote. Hè? En je hoort het meteen al, dan zit er heel veel meer klank in. Dus dat is ook wel echt heel erg mooi om te doen. Wat ook nog leuk is, als je hier onderin nog een balletje rolt. Ik zal er eentje pakken. Kijken wat er gebeurt. Kijk, een bal. Doe erin. Dat rolt ook leuk. Kan die eruit of niet? Ja, deze kan eruit. En als je wat hardere bal hebt, maakt die nog meer geluid. Kun je het ook combineren met het klingerding. Dat is een ander filmpje. Zoek die gewoon ook even op. Dat is echt ook een ontzettend leuk spel waar je lang mee bezig kunt zijn. Nou, nog één keer. Wat nog meer elastieken. Mooie muziek maken. Lekker fijn motorisch spelletje dit, hè?
Nou, heel veel plezier met je zelfgemaakte harp of je zelfgemaakte gitaar.